Hallo, welkom bij de webinar Rookvrij zonder gedoe van Verslavingszorg Noord-Nederland. Mijn naam is Nathalie de Wind en ik ben preventiewerker bij VNN. Ik sta hier met dokter Robert van der Graaf en Frits Mostert, die zich even kort aan u zullen voorstellen. Ja, ik ben Robert van der Graaf, ik ben verslavingsarts bij Verslavingszorg Noord-Nederland ook. En ik hou me veel bezig met roken, rookvrij maken van eigenlijk nou ja, van alles, onder andere organisaties. Ja. Oké. Ik ben Frits Mostert, communicatieadviseur en persvoorlichter bij Medisch Centrum Leeuwarden en ook lid van de werkgroep MCL Rookvrij. En in die hoedanigheid ben ik ook betrokken geweest bij het rookvrij worden van het MCL. En het grappige is, toen dat gebeurde op 1 januari 2018, we heel veel vragen gekregen van collega ziekenhuizen van hoe je nou rookvrij wordt. Dus ja, vandaar ook mijn aanwezigheid. Ja, hartstikke mooi Frits, dankjewel. Zoals Frits al zei, het is een landelijk thema. Er zijn ook heel veel vragen uit het hele land binnengekomen. De vragen zullen beantwoord worden door ons redactieteam, wat bestaat uit leden van een landelijk werkgroep rookzorg. Rookvrije zorg. Vragen zijn vooraf al beantwoord en zullen nu ook beantwoord worden. We verwachten dat we ook na de uitzending nog verder zullen gaan met vragen beantwoorden. Dus stuur ze rustig op. Ja, wij zitten beide ook in die landelijke werkgroep, hè? Ja. Ja. Vanuit het preventieakkoord. Ja. De webinar duurt 30 minuten. En zoals u van ons gewend bent, hoeft u niet mee te schrijven, maar kunt u de vragen of kunt u de PowerPoint in uw mailbox terugvinden binnen een aantal werkdagen. Waar gaan we het vandaag over hebben? Nou, de beren op weg naar een rookvrij beleid. Hoe creëer je draagvlak? Daar hebben we ook ontzettend veel vragen over binnengekregen. Nou, wat zijn de dilemma's? En ervaringen in het Medisch Centrum Leeuwarden. Natuurlijk ook ervaringen vanuit VNN. De webinar is tot stand gekomen omdat het natuurlijk ook wegens het preventieakkoord, wat de meest recente wat al een grote rol heeft gespeeld. En natuurlijk ook de maatschappelijke beweging wat betreft het rookvrij worden. En de wetgeving die verandert, wat verplicht tot het rookvrij worden van bepaalde organisaties. VNN, een van de krachten van VNN is het delen van de kennis die we hebben. En daarom hebben we de deskundigen die we in huis hebben. Nou, Frits is niet bij ons in huis. Maar we geloven wel in dat kennis delen heel erg van belang is. Dus de successen en valkuilen die we kennen, willen we graag met jullie delen om jullie te ondersteunen in het rookvrij worden op het werk. Ja? Ja. We beginnen met: is roken een verslaving? Dat zeggen we vaak wel, maar het is iets genuanceerder, want niet elke roker is verslaafd aan het roken. Niet elke drinker van alcohol is alcoholist. Mm-hmm. Dus een groot deel van de rokers is wel verslaafd, maar niet allemaal. En we kennen vast wel ook mensen die af en toe een sigaret roken die er niet verslaafd aan zijn. Yeah. Dus het is heel belangrijk als je het hebt over, bijvoorbeeld in de spreekkamer zie je iemand die rookt, als dokter, als huisarts, dat je dan ook je afvraagt van, is deze verslaafd of niet? Want dat is van belang voor de hulp die je eventueel geeft. Ja. Dus zie niet elke roker als een verslaafde, want zo is het niet. Nee, oké. Okay. Er is ook een vraag van Arno uit Utrecht. Uh-huh. Maar die zegt, roken is echt een verslaving. Dus het is een groot verschil met aandacht voor leefstijl. Het gaat verder dan een leefstijlverandering. Is het van belang om hierin onderscheid te maken? Wat vind jij? Nou ja, dat is wat ik zeg, hè. Als jij verslaafd bent, verslaving is een ziekte, behandelbare ziekte, maar waar je vaak moeilijk vanaf komt. Dus het is van belang om daar onderscheid in te maken. Dus dat is het. Ja, oké. Maar omdat hij ook zegt, roken is echt een verslaving. Maar jij zei net van, nee, het is niet per se een verslaving. Als je rookt, ben je niet per se verslaafd. Nee. Dus het even nog wel die nuance. Ja, en kijken, het is natuurlijk wel zo dat we weten dat we zo'n 2,3 miljoen dagelijkse rokers hebben. We hebben zo'n 3,2 miljoen rokers. Die dagelijkse rokers, daar is een groot deel van wel verslaafd. En de een wat meer verslaafd dan de ander. Ja. Een ernstigere verslaving. Ja. Dus het is heel belangrijk om het als verslaving, om tabaksverslaving als verslaving serieus te nemen. En bij een roker te kijken van, heb jij die verslavingsziekte? Mm-hmm. En daar moet je behandeling op aanpassen. Hierop. Ja. Ja, oké. Ja. Goed.
Het is trouwens ook, dat is wel interessant, dat weten de meeste mensen niet, maar tabaksverslaving is veruit de meest voorkomende ziekte in ons land. Ja, ja. En het veroorzaakt ook nog eens een keer de meeste ziektes. Ja. Ja, maar, ja, dus roken is gedrag, tabaksverslaving is een ziekte. En zowel roken, het rookgedrag, als die verslavingsziekte leidt weer tot heel veel andere ziektes. Ja. En veel doden. Ik wou net zeggen, ja, daar had jij ook nog wat voorbeelden van. Ja, het getal van 20.000 tabaksdoden per jaar in Nederland is natuurlijk bekend. Maar ik laat er dan graag een rekensommetje op los. Als je zegt van, dagelijks gaat er een touringcar met 55 mensen van een taluut af, met alle gevolgen van dien. Dan is iedereen, dat is bizar, dus iedereen is dan vreselijk verontrust van, help, hoe kon dat gebeuren? En dat gebeurt dus dagelijks in feite met tabak. En als je naar ons ziekenhuis gaat kijken, op een gemiddelde werkdag mogen artsen in ons ziekenhuis tegen 2 patiënten zeggen, elke dag weer, van, u wordt niet meer beter en uw ziekte is een gevolg van het roken. Ja. En dat is voor ons ook een belangrijke reden geweest om als ziekenhuis te zeggen van, ja, wij gaan het roken op het terrein, wij gaan daar geen faciliteiten meer voor bieden. Nee, inderdaad. Dat zou wel heel erg tegenstrijdig zijn. Absoluut. Natuurlijk. Ja. Ja, dus ja. Elk half uur, ook tijdens deze webinar, overlijdt er iemand aan de gevolgen van roken. En zeer waarschijnlijk dus ten gevolge van tabaksverslaving. Ja. Elk half uur kan familie een uitvaart regelen. Kunnen collega's van mij kunnen een lijkschouwing doen. En, dat is echt een ding. Ja. Waar we wat aan moeten doen. En rookvrije zorg, dat is een hele belangrijke manier om bij te dragen aan het verminderen van dit probleem. Ja. Van deze epidemie. Ja. Ja. Nou, dat klinkt heftig. Ja, dat is serious business dit. Ja. Het is niet en daarom staan we hier natuurlijk ook, hè? Ja. Ja. En daarom zijn nu tientallen organisaties in het land met elkaar bezig om rookvrij te worden. Ziekenhuizen, andere organisaties, eigenlijk honderden. Supermarkten, duizenden, scholen, sportclubs, alles. Ja. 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 Ja, dus we gaan het gelukkig steeds serieuzer nemen. Ja. Hey, en dat aanpakken daarvan, het rookvrij worden, dat is best heel erg lastig. Maar gelukkig, jullie zijn ons al voorgegaan. Jullie zijn al veel mensen voorgegaan. En een van de dingen die werkt, dat zijn de 8 pijlers van rookvrije zorg. Robert, kun jij die even toelichten? En ook vertellen waarom je deze erbij hebt. Zit de vreubel? Ja, dit is mijn verslaving. Hoewel, ik denk niet dat ik hier echt verslaafd aan ben. Maar, anders zou het een ziekte zijn, ja. Anders is het een ziekte, ja, dat wil ik natuurlijk niet. Nee. Maar, Rubik's Kubus. De meeste mensen kunnen wel één vlak oplossen. Je kan het vergelijken met wat we vaak denken bij een rookvrije organisatie, dat we een rookverbod moeten creëren. Mm-hmm. Maar als jij alleen maar gaat voor een rookverbod, dus één zijde van de kubus, ja, je ziet het wel, dit blijft irritant. Als je die kubus niet kan oplossen, dat blijft toch een soort, voor veel mensen ook wel een soort jeugdtraumaatje, was het voor mij ook. Dus je moet gaan voor die hele kubus. En het heeft meerdere vlakken die allemaal met elkaar in verbinding staan. En dat is, ja, dat zie je op het scherm ook, de 8 pijlers. Ik ga even die 8 pijlers oplezen hoor. Ja. Bestuur en commitment is er eentje. Communicatie, opleiding en training. Identificatie, diagnostiek en stopbegeleiding. Rookvrije omgeving. Gezonde werkplek. Maatschappelijke betrokkenheid en monitoring en evaluatie. Dat zijn dus alle punten die mensen kunnen volgen om rookvrij te worden. Ja, waarbij dus bestuur commitment en continu communiceren met je medewerkers, je doelgroep, andere stakeholders. En je monitoring, je voortgang monitoren, dat is eigenlijk de basis. Ja. Dat is eigenlijk de persoon die zegt van, nou, ik wil die kubus leren oplossen. Begin je daar dan ook mee? Is dat het begin? Dat is belangrijk, dat je je beleid goed inricht, een werkgroep gaat inrichten. Opschrijft waarom je rookvrij wil worden en wat je eronder verstaat. Ja. Dat je je goed monitoringsinstrument hebt. En dan heb je dus eigenlijk de andere vlakken, van dat je je personeel moet opleiden. In de bedoeling en wat je van hun verwacht. Stukje opleiding en training. Ja. In het geval van ziekenhuizen, van hoe begeleid je patiënten? Hoe motiveer je ze om te stoppen? Hoe, mm-hmm. hoe verwijs je eventueel naar extra hulp? Het is belangrijk dat je goed beleid hebt. Hè? Dat is je gezonde werkplek voor personeel. Ja. Hoe kunnen zij rookvrij werken? Ja. Hoe kunnen ze eventueel stoppen als ze dat willen? Ja. En daarnaast je maatschappelijke betrokkenheid of samenwerking. Dat zien we, MCL heeft het heel goed gedaan, VNN ook. Met scholen en kinderopvang en sport en gemeente samen. De regio waar je je organisatie hebt, proberen rookvrij te maken. Ja. Zodat kinderen rookvrij kunnen opgroeien. En zo heb je dus allemaal onderdelen. Die kom je hoe dan ook tegen.
Maar de meeste organisaties die hebben de neiging om in de valkuil te stappen. Om alleen te gaan voor een rookverbod, borden op te hangen en dan te gaan voor handhaven. Ja. En dan creëer je, als je dat doet, een enorme beer. Nou, daar gaat het nu ook wel over ja. hebben. Ja, zometeen komen die beren ook aan bod. Ja. Tegen, ja. Ja. Ja, want je zei net van dat de het gaat ook om dat je mensen helpt om rookvrij te worden. Dus dat je ze ook helpt met stoppen. Hoe hebben jullie dat aangepakt? Want ik weet, VNN heeft bijvoorbeeld de mogelijkheid om bij bedrijven en organisaties langs te gaan en daar rookondersteuning te bieden. We hebben heel veel stoppen met rookcoaches opgeleid om mensen te kunnen helpen daarbij. Hoe hebben jullie dat gedaan? Personeel bijvoorbeeld? Ja, binnen de ziekenhuiszorg is dat iets lastiger, met name patiënten, omdat natuurlijk gemiddeld genomen vrij kort in het ziekenhuis verblijven. Ja, maar daarom bedoel ik ook maar het personeel. Als je gaat kijken naar onze frasering, hoe wij het hebben aangepakt. We zijn begonnen met aan medewerkers te vragen of eigenlijk zeggen we, ja, medewerkers mogen niet meer roken op het terrein. Ja. Niet meer zichtbaar roken in bedrijfskleding. En dat was ongeveer een jaar voordat, dat was dus in 2017. Dat ging ook gepaard met heel veel overleg met, je kunt denken aan de ondernemingsraad, maar ook communicatie. Communicatie. Ook mensen die, voor wie we dat draagvlak nodig hebben, denk aan de cliëntenraad, maar ook het bestuur enzovoort. Ja. En het feit dat die medewerkers al een jaar gewend waren om niet meer te roken, dat heeft scheelt een hoop. Geholpen bij het volledig rookvrij worden per 1 januari 2018. Ja, ja. Nou, mooi. Maar hebben de mensen die er werken ook hulp gekregen bij het stoppen met roken? Dat was bij ons vrij bijzonder. Ik weet van een heleboel organisaties dat ze het aanbieden. Wij hebben het ook aangeboden. De hele rookstopcursus, een fors bedrag daarvoor beschikbaar. Daar heeft niet één persoon gebruik van gemaakt. Okay. Dat is heel bizar, maar we weten wel diverse afdelingen waar mensen elkaar motiveerden van. Echt groepen van 10, 12, 15 mensen. Nu gaan we stoppen met roken, doe je mee. Nou, en dat heeft op sommige afdelingen gewoon heel veel resultaat gehad. Ja, dat ja. zie je trouwens in heel veel organisaties, zeker ook zorgorganisaties. Je moet hulp aanbieden aan je personeel, maar er wordt weinig gebruik van gemaakt. Ja, maar die enkeling die er wel gebruik van maakt, dan moet je natuurlijk wel je zorg goed hebben georganiseerd. Ja, ja. ja. maar soms, en dat is wat Frits zegt, soms organiseren ze het onderling zelf. Ja, ja en dat is natuurlijk mooi. Überhaupt, hè, we zijn met elkaar ons land rookvrijheid maken voor kinderen. Mm-hmm. En je ziet de kracht van het met elkaar doen. Ja. Met elkaar kunnen we veranderen en kunnen we elkaar helpen. En dat geldt ook de kracht van de groep van mensen die roken samen met niet-rokers, om te zorgen dat je met elkaar niet meer rookt tijdens het werk. Ja. Dan met elkaar kan je het voor elkaar krijgen. Ja. Veel makkelijker dan als je in je eentje dat probeert. Ja, elke webinar zeg ik van wat maakt je sterk? Teamwerk. En dat is ook wel wat hier weer naar voren komt, ja, hè? Dat is nou, maar dat kan je op verschillende manieren zie je dat ook. De meest bijzondere ervaring die wij hadden, waren een van de eerste ziekenhuizen van Nederland die ook vrij werd. Ja. Van de eerste die ermee flink mee in de publiciteit kwam. Ja. En vervolgens werden wij echt helemaal platgebeld, wil ik zeggen. We kregen heel veel vragen van collega's, ziekenhuizen, bedrijfsbezoeken en verzin het allemaal maar. Maar mensen die van ons wilden weten van hoe heb je dat nou aangepakt? Ja. En gelukkig kijken ze niet alleen meer naar ons. Er is een website waar al die ziekenhuizen, zorgorganisaties aan meegewerkt hebben onder auspicie van het Trimbos Instituut en het ministerie, rookvrijezorg.com. En daar staan ook die 8 pijlers van rookvrije zorg. Daar staan zorg, die 8 pijlers op. Het is ook op die manier is ingedeeld. Ja. En daar staan niet alleen voor de ziekenhuizen, maar voor heel veel vormen van zorg staan daar goede adviezen in van hoe je het beste rookvrij kunt worden. Dus, rookvrijezorg.com. Oké, okay, dankjewel. Ja. Goed. Hey, en er is ook nog een andere vraag, want van Marieke uit Wageningen. Mensus heeft 3 vestigingen rookvrij gemaakt. Nu na een half jaar zijn er nieuwe uitdagingen. Hoe ga je om met overlast die rokende collega's veroorzaken? Ze laten peuken achter. Want dan is het terrein rookvrij. En de mensen die niet gestopt zijn met roken, die willen toch ergens roken. Wat doe je dan? Ja, om te beginnen natuurlijk een rookstopcursus aanbieden, maar als dat dan niet werkt. Ja. En wij herkennen dat probleem. En wij niet alleen, een hele hoop collega's ziekenhuizen die ik daarover gesproken heb, die herkennen hetzelfde probleem. Het is ook echt een beer op de weg, ja. Dat je een deel van het probleem naar de buitengrenzen van je terrein verplaatst. Ja. Als het om eigen medewerkers gaat, dan hebben wij aan medewerkers gezegd van oké, wij constateren dat je dat doet. Onze buren, we hebben woningen tegenover het ziekenhuis en daarvan dachten de mensen van ja, er zijn constant mensen voor mijn deur te roken. Ik vind dat heel vervelend, ik voel me bespied. Ja. We hebben de collega's aangesproken, roken, oké, maar dan wel graag op een manier dat je ook een goede buur bent.
voor het MCL en dat je een goede ambassadeur bent. Dus probeer daar rekening mee te houden. Ja. Dat heeft gewerkt, gewoon de mensen daarop aanspreken. Ja. Dan hebben we natuurlijk ook nog de patiënten en de bezoekers die niet op het terrein mogen roken. Ja. In heel veel gevallen keurig netjes buiten het terrein gaan en ook daar blijven dan vaak de peuken achter. Ja. Dat is ook wat heel veel collega's ziekenhuizen ervaren. Maar niet alleen maar ziekenhuizen, maar ook scholen bijvoorbeeld. Ook scholen, leerlingen die in de wijk gaan roken. Dat is natuurlijk overlast. Niet alleen maar qua afval, maar ook gewoon de aanwezigheid in één keer voor je deur. Ja, dat kijken hoe wij het opgelost hebben, is echt op de buitengrens van ons terrein, op de plaatsen met de meeste overlast, een peukendover neerzetten. Nog precies op ons terrein, maar echt tegen de grens aan. Dus mensen kunnen buiten het terrein roken en dan die peukendover hun peuk kwijt. Ja, of dat nou de oplossing is, dat weet ik ook niet. Maar het is een beetje tegenstrijdig, Het is tegenstrijdig. Ja. Het helpt in elk geval enorm tegen de overlast die mensen zeiden te ervaren. Ja, klopt. Ja. En dan blijf je natuurlijk ook gewoon het aanbod bieden van hulp bij stop met roken. Absoluut. Om het op die manier toch tegen te gaan ook. Ja. Ja, en het is een proces waar we met z'n allen in zitten. Mm-hmm. En het is heel belangrijk dat er eigenlijk gedoe ontstaat. Als er geen gedoe ontstaat, zoals overlast, dan verandert er ook niks. Dus eigenlijk onze titel van Roofvrij zonder gedoe, dat was... Precies, dat is dan verslavingszorg. Je verleidt om met mensen in contact te komen. Ja, ja, ja. Maar zonder gedoe gaat het niet lukken. En als je gedoe bijvoorbeeld bij mensen... ik was gisteren toevallig bij mensen... in Wageningen. Dus ik zag daar inderdaad mensen roken, niet medewerkers. Maar zie het als een moment, een opportunity om met mensen in gesprek te gaan. Of om met de gemeente in gesprek te gaan en met buurtbewoners. Want daar krijg je weer dat samen sta je sterk. Ja. Dus creëer overlast. Probeer dan niet weer een rookplek in te richten, maar ga juist buiten je terrein in gesprek met gemeenten, scholen, sportclubs. Is dat een maatschappelijke betrokkenheid? Dat is eigenlijk pijler 7. Ja. En daarnaast moet je natuurlijk met je medewerkers gewoon in gesprek blijven. Wat doe jij als jij identificeerbaar bent als medewerker van een zorgverzekeraar of een zorgorganisatie? Of een school. Of een school en je gooit je peuk zo op straat. Of je rookt daar en er lopen kinderen langs en die zien jou als leraar. Wat voor voorbeeld geef je? Dat zal een gesprek moeten blijven de komende jaren op de agenda van elk team. Niet een vrijblijvende workshop tijdens een jaarlijkse dag van je organisatie. Nee, gewoon standaard, hoe gaan we met elkaar het goede voorbeeld geven? Ja. Hey, het is de meest dodelijke en meest voorkomende ziekte in ons land. Ja, ja. Hey, Annemarie uit Hoorn die vraagt... tips om collega's en cliënten op een prettige manier aan te spreken... bij ongewenst rookgedrag, zonder betuttelend over te komen. Daar zijn mensen ook al vaak bang voor. Van, hoe doe je dat nou eigenlijk zonder dat je ruzie krijgt of verwijten maakt... maar gewoon normaal met elkaar in gesprek gaat? Ja, het is eigenlijk het thema van rookvrije zorg. Een aanpak die heel veel zorginstellingen kiezen. Mm-hmm. Om te beginnen, de bordjes op het terrein, daar staat niet op rookverbod, maar er staat op dit terrein is rookvrij. Als je mensen aanspreekt, staat er als een scriptje op rookvrijezorg.com. Dan is de eerste vraag van, bent u ermee bekend dat het terrein rookvrij is? Oké. Okay. Mag je zijn dat er een script op... Gesprekscriptje staat op rookvrijezorg.com. Dat is heel handig. Dus dat kunnen mensen gebruiken. Maar de eerste vraag daarvan is, bent u bekend dat het terrein rookvrij is? Ja. Nou, in mijn ervaring, ik spreek ook nog wel eens een enkele verdwaalde roker aan op het MCL-terrein. De ervaring is dat ze het heel vaak inderdaad niet gezien hebben, omdat ze met hun gedachten ergens anders zijn of om andere redenen. Ik wist het niet. En dan verdwijnen ze met sigaretten al van het terrein af of ze maken hun sigaret uit. Ja. En je gaat dus onmiddellijk in gesprek. Dat ja, dan wist je dat. Weet u wel dat hier verboden is om te roken? Ja, dan heb je onmiddellijk te gaan de stekels overeind. Ja. En in die situatie wil je niet belanden. Ja, oké. Okay. Nou ja, en ook daar geldt dus weer, het zou heel mooi zijn als je met al je collega's gewoon een keer gaat oefenen. Ja. Tijdens een teamoverleg dat de een die speelt een roker, die daar rookt, en de ander die spreekt aan. En dan draai je hem om. En dan voel je eventjes, dan kan je verschillende dingen ook gewoon oefenen. Ja, dat is waar. Je kan zo naar iemand toe gaan, maar je kan ook vragen, wat jij zegt, weet u dat dit een rookvrij terrein is? Ja. Of ik snap dat u rookt, zo lekker in het zonnetje. Maar weet u dat? Ja. En daar moet je ook een beetje je weg in vinden. En dus heel veel oefenen. Ja. En dat kan je dus veilig met je collega's ook gewoon doen. En dat is echt wel een tip. Ja. Hey, gezonde werkplek, dat is ook een pijler waar we veel vragen over hebben binnengekregen. Bijvoorbeeld Marloes uit Utrecht die vraagt... Hebben jullie tips of ideeën voor als collega's langskomen bij cliënten die roken?
En of als je een instelling uit voor mensen met een verstandelijke beperking bent en die mensen die wonen daar, hoe doe je dat dan? Het is een van de grote dilemma's waar we ook in de landelijke werkgroep het geregeld over hebben. Ook een van de beren. Ja, dat is wel een van de vrij wezenlijke beren. Mensen die wonen in zo'n instelling in je eigen woonomgeving zou je eigenlijk moeten kunnen doen wat je wilt. En als je wilt roken, oké, dat zei je zo. En de tabakswet schrijft voor dat je een rookvrije werkplek hebt. Ja. Nou, en die twee met elkaar combineren, dat is verrekt lastig. Heel lastig, ja. Nou, gelukkig achter rookvrijezorg.com voor alle sectoren in de zorg zijn deskundigen. Die gegevens staan ook op die website. Die kun je daarover bevragen van wat in dit geval de beste oplossing is. Oké. En het is een verrekte lastige vraag. Dat is zeker waar. Nou, dit is ook een hele lastige vraag van Maurice uit Rotterdam. Ook heel specifiek. Hoe ga je om met terminale patiënten of patiënten met te verwachten gedragsproblemen? Weet je, als je het hebt over een rookvrije werkomgeving of een rookvrij... Dat is ook een van die beertjes. Toen wij rookvrij werden, met name via social media, kregen we de aanval van die patiënt die nog een laatste sigaret wil, die onthouden jullie hem nu. En nou, dat is allemaal schandalig. Ja. Nou, als ik onze artsen mag geloven, en die mag ik geloven, dan is zo'n situatie waarbij echt een patiënt die op sterven ligt en een sigaret wil, komt eigenlijk nooit voor. Die behoefte is dan verdwenen. Dus het is een vrij academische vraag. Heel soms komt dat voor. En we hebben natuurlijk een rookbeleid, daar staat dit niet in. Maar we geven wel menselijke zorg. Ja. En als het in een uitzonderlijk geval nodig is dat we iets door de vingers zien, dan zien wij het door de vingers. Ja. Het is geen statisch geheel natuurlijk. Nee, natuurlijk niet. Elke organisatie is ook anders. Dus net als een roker. De ene roker of alcoholist die verandert makkelijker het gedrag dan de ander. Mm-hmm. Een ziekenhuis is heel anders dan een GGZ-instelling... met een acute opnameafdeling van gedwongen opgenomen patiënten. Daar is heel veel weerstand. Daar is veel weerstand, dus dat zal wat langer duren. Ja. Maar nogmaals, je moet zoveel mogelijk wegblijven bij de focus op het rookverbod. Dus je moet zorgen, zeker zo'n GGZ-instelling of waar veel woonplekken zijn, mensen wonen, dat je veel mensen gaat scholen, je personeel, dat iedereen goed snapt wat ze moeten doen. Veel oefenen, veel gesprekken met de patiënten dan. En dan gaandeweg komt het ook. Je kan altijd stappen zetten richting rookvrije organisatie. Het is niet alleen een verbod. Het is die kubus oplossen. Ja, want het is je nu gelukt. Ja. Zonder dat we door hadden. Ja. Ja, inmiddels, en dat merk je ook als je dus vaker doet, dat heb jij inmiddels ook wel. Als je vaker organisaties begeleidt, op een gegeven moment dan snap je de trucjes. En één daarvan is dus samenwerken, stap voor stap. Focus niet op die beer, want dan wordt hij alleen maar groter. Alles wat aandacht krijgt, groeit. Ja. Zelfs zo'n klein beertje. Ja. Dus ga dan gewoon kijken, ga eromheen. En houden ze er rekening mee dat we in een proces zitten met elkaar. Dus het heeft ook tijd nodig. Ja. En zoek elkaar dus op. Oké, maar wat is voor jou een hele grote beren waar je van hebt gehoord? Of die je zelf bent tegengekomen? Nou, toen ik begon in 2013 met de rookvrijmaken van mijn eigen instelling, gesloten jeugdzorginstelling, toen merkte ik ook veel weerstand. Ik kwam erachter dat je gewoon een heel duidelijk beleid moet hebben, heel duidelijk waarom en dan creëer je dat. Maar er was zoveel weerstand om me heen. Ja, dat weet ik nog inderdaad. Dat ik dacht van, volgens mij moeten we dit gewoon met z'n allen doen. Ja. En dan maar het hele land. De hele zorg er ook vrij maken. Dorpen, steden met elkaar. Met z'n allen kinderen beschermen. En kwetsbare patiënten helpen om er vanaf te komen. Dus uiteindelijk zijn er eigenlijk geen beren als je het met z'n allen doet. Ja. Dat klinkt wel heel mooi, maar dat is niet altijd de realiteit, denk ik. Veranderen is een proces. Iets veranderen is makkelijk, maar iets blijvend veranderen, dat is ontzettend moeilijk. Ja. Weet je? En als mensen, wat ik je eigenlijk hoor zeggen, is van mensen wisten in het begin niet wat dit was, dus er kwam heel veel weerstand. Ja. En daar heb je op ingestoken door het eigenlijk heel groots aan te pakken. En toen ik merkte dat de weerstand te groot was binnen onze eigen organisatie, toen ben ik naar buiten gegaan. Ben ik naar het MCL gegaan bijvoorbeeld. He, en gekeken of ik MCL ook kon helpen. Dus verbinden helpt. Ja, want omdat MCL dan op een gegeven moment naar buiten kwam met wij hebben dit bereikt. Dat gaf ons ook weer motivatie en energie om ook weer stappen te zetten. Ja.
En dat is het mooie, ook als je met scholen en kinderopvang bezig bent. Als je zelf gedoe merkt, bijvoorbeeld directiewisseling, bestuurderswisseling en andere prioriteiten. Het dagelijks leven. Ja, ja. En het is moeilijker intern. Ga dan zorgen dat je energie krijgt bij de sport, bij de kinderopvang, in een collectief in je regio. En dan komt dat vanzelf alweer terug. Ja, dus het is een proces waar we met z'n allen in zitten. En over 20 jaar dan denken we allemaal van, ja, wat deden we moeilijk. Ja, ja. En jij, kun je wat vertellen over de ervaringen van het MCL? Een groot succes, natuurlijk het eindresultaat, maar... Ja, een groot succes. In elk geval, nou, misschien hebben collega ziekenhuizen wel geïnspireerd om die stap ook te zetten. Of wat hebben laten zien dat het kan, want het kan gewoon. Eén ding is, je moet niet vanaf dag 1 100% succes verwachten. Nee, ja? Er zijn toch altijd mensen die per ongeluk toch nog op je terrein roken. Maar als je ziet of hoe, expres. Of, ja. Nou, dat zijn gelukkig zijn dat echt de uitzonderingen. Ja, dat is wel. Maar wat je ziet, we zitten inderdaad in dat proces waarbij ziekenhuizen ook vrij worden. Het is, bij ons is het nu geaccepteerd, maar er was natuurlijk een hele... Ja, gingen stappen aan vooraf. Dat is gefaseerd gebeurd. Eerst de medewerkers, toen de rest. En dat draagvlak creëren, ook door bijvoorbeeld veel communicatie in te zetten. Bijvoorbeeld de regionale omroepen, de interne hebben we van alles, van het intranet, van flyers, folders, posters. We hebben van alles is gebeurd. Maar ook laten zien dat mensen, dus sleutelfiguren binnen je eigen organisatie, die dat beleid steunen, om die naar voren te schuiven. Een mooi voorbeeld is de voorzitter van onze ondernemingsraad. Ja. Ondernemingsraad had uiteraard ingestemd met het rookvrij worden, gelukkig. Toen hebben we de voorzitter die heeft dat aangegrepen van, weet je wat, ik stop. En die hebben we geïnterviewd voor het personeelsblad. Nou, dat is toch iemand met enige aanzien in de organisatie. Zeker. Als je die zo kunt afficheren van, oké, ik kan het, wie doet er mee? Dan helpt dat enorm in je draagvlak. Ja, oké. En wat je dus heel mooi dan ziet, hè? Je besluit om rookvrij te worden. En dan heb je al één persoon, één collega die dat aangrijpt om te stoppen. Ja. En die heeft familie, die heeft vrienden. En die gaan misschien ook als ze roken. Dus je ziet heel mooi die sociale beïnvloeding door dit. Ja. En wat ik ook nog wou zeggen als reactie op jou, want jullie hebben op een gegeven moment een rookvrij terrein gecreëerd in een bepaalde fasering. En nu zit je eigenlijk in een fase dat je je patiëntenzorg steeds verder gaat verbeteren. Ja. En we hebben bijvoorbeeld nu in Assen zijn we een polykliniek begonnen voor rokers. Voor de rokers die niet kunnen stoppen met de reguliere coaching. En mooi is, dat is ook internationaal in het nieuws gekomen. Hè? Zelfs in Amerika is er aandacht voor gekomen. Ja, maar dat is dus een stap. Ik zou wensen dat ook in het MCL dat we dat kunnen opbouwen samen. Ja. Dus als je op een gegeven moment je terrein rookvrij hebt, dan is de vraag van hoe gaan we nou alle patiënten helpen om ook stappen te zetten richting een rookvrij leven. Hoe motiveren we? Hoe gaan we het gesprek aan? Ja. Want er zijn meer mensen die willen stoppen dan we denken. Ja. Vast. Dus dat is... uiteindelijk is dat natuurlijk de bedoeling. Hè? Je wil met elkaar kinderen beschermen tegen roken. Maar daarvoor is het ook nodig dat rokers gemotiveerd worden en geholpen worden om te kunnen stoppen, zodat zij weer het goede voorbeeld kunnen geven aan hun kinderen. Ja. Ja. Hey, maar wat jij gelukkig, het preventieakkoord helpt natuurlijk enorm mee. Want als ziekenhuis met je rookvrije beleid, hoe goed dat ook in elkaar zit, je gaat het niet in je eentje redden. Nee, natuurlijk niet. Dus ook de prijs, de zichtbaarheid in de supermarkt. En er zijn veel meer maatregelen die nu gelukkig langzamerhand hun beslag gaan krijgen. Ja. Wat jij zo net ook zei vanmiddag was, het is geen rakettechnologie. Dat vond ik een hele goeie, die heb ik onthouden. Wil je dat eens uitleggen? Nou, rookvrij worden als organisatie is niet vreselijk moeilijk. Zolang je die 8 pijlers natuurlijk maar goed in de gaten houdt. Ja. Kijk, het is heel gemakkelijk om een bordje op je terrein te zetten. We zijn rookvrij. En dan achterover te leunen. Maar ik kan je verzekeren, dan gebeurt er niets. Dus dat draagvlak, die allereerste stap, die is zo vreselijk belangrijk. En het, naar ons idee, een beetje gefaseerd invoeren. En duidelijkheid scheppen wat je van iedereen verlangt. Ik heb hem er even dat, bijgepakt. Dat is vreselijk belangrijk. Maar goed, het gaat dus veel verder. Althans, in de ziekenhuiszorg, dan alleen dat rookvrije terrein. Ja. In de anamnese, dus het vragenlijstje wat elke patiënt op zich afgevuurd krijgt, daar zit bij ons keurig netjes standaard in van rookt u. De arts houdt daar in behandeling zo mogelijk rekening mee.
van een aantal electieven, dus planbare opnamen, planbare ingrepen, weten we dat de arts aan de patiënt vraagt van oké, die en die ingreep, die kunt u krijgen en dan moet u een aantal weken voor de ingreep moet u stoppen met roken. Ja. Waarom? Omdat dan de kans op genezing na de ingreep is dan zoveel beter. Dus en patiënten die in huis zijn en die moeite hebben met dat niet kunnen roken in het ziekenhuis, maar natuurlijk sowieso niet roken. Ja, die proberen we alle mogelijke manieren te ondersteunen waar mogelijk. En dan kun je denken aan nicotinepleisters en preparaten. Ik heb begrepen dat het gebruik van nicotinepleisters... Wat zijn preparaten? Ja, nicotinekauwgom, tabletjes, dat soort zaken. Ja. Dat het gebruik van met name nicotinepleisters, dat is over rakettechnologie gesproken, dat is wel eens een raket omhoog gegaan. Dus en hopelijk helpt dat mensen om in ieder geval tijdens hun verblijf in het ziekenhuis rookvrij te zijn en hopelijk daarna ook te blijven. Mooi dat er gebruik wordt gemaakt. Ja, je ziet trouwens op rookvrijzorg.com staan ook wel protocollen ook voor hoe ga je met opgenomen patiënten om die noodgedwongen niet kunnen roken. Je kan natuurlijk nicotinepleisters inzetten, maar de basis is goede begeleiding. Ja. Dus de verpleegkundige aan het bed, de dokter aan het bed, die hoe die begeleidt en jou motiveert en ook zo'n noodgedwongen rookpauze eigenlijk. Mm-hmm. Hoe die dat helpt te duiden als een leren, positieve leerervaring, mm-hmm. dat is heel belangrijk. Dus plak niet achterloos een pleister en denk dat is het. Dat is geen goede verslavingszorg. Nee, het is een geheel. Net als het is een samenspel van alles. Niet alleen maar pleisters, maar ook bestuur en commitment en de draagvlak en alles. Ja. Precies wat je zei. Ja. Oké. Hey, en mensen hebben deze webinar nu bekeken en allerlei vragen. Maar ja, hoe ga je verder? Rookvrijzorg.com is, dat hebben we al meerdere keren genoemd. Laat hem nog een keertje zien. Ja, kan niet te vaak inderdaad. Nee. Wat nu? Als mensen behoefte hebben aan overleg met of VNN of met het Medisch Centrum Leeuwarden, dan mogen ze altijd even bellen. De nummers staan in het scherm. Ook op de websites, dus rookvrijezorg.com en rookvrijegeneratie.nl staan heel veel informatie. Maar vind elkaar ook vooral. Je hoeft niet per se met ons te bellen of te mailen, maar vind andere organisaties, vind andere scholen, andere supermarkten. Want ja, verbinding is hetgene wat je sterker maakt, is wel ook duidelijk geworden. Ja, en dat is ook wat je ziet. Hè. We hebben geen wetgeving om ziekenhuizen rookvrij te maken. Dat is in veel landen wel zo. Dit doen we met elkaar. Ja. Vanuit de gedachte dat we met elkaar kinderen beschermen, met elkaar voor mensen zorgen. Vind elkaar bijvoorbeeld via rookvrijzorg.com of rookvrijgeneratie.nl. Ja. Vorm vrienden in je omgeving met de scholen, gemeente, GGD, verslavingszorg, ziekenhuis, sport. Ja. Dan krijg je echt heel veel positieve energie. Heel veel mensen willen helpen. Ja, mooi. Ja. Nou, heren, bedankt voor jullie tijd en aandacht en het delen van jullie ervaringen. U ook bedankt voor het kijken. Een van deze dagen komt de mail nog in de webbox, in de mailbox. En ook een evaluatieformulier, want we willen graag onze webinars verbeteren. Dus heeft u ideeën of wat dan ook, laat ze alsjeblieft bij ons achter. Bedankt.